Hey guys, dag iedereen, Masterkey hier. En ik kan terug kaas eten! Ja, celebrate! Goed, oké. Dus, wat is er gebeurd? Ik heb dus na heel lange tijd ontdekt dat gerijpte kaas, zoals brie en camembert en al van die andere, geen lactose bevatten. Want ik dacht altijd dat ik ook allergisch was aan het melk-eiwit. Caseïne, dus melk-eiwitallergie, in plaats van lactose-intolerantie, dat ik ze alle twee had, dacht ik. Want de dokter, de gastro-enteroloog in Brugge zei, dus gastro is buik en enteroloog is dus maag en enteroloog is darm, hè. Maag, darm, specialist, zwart, zei, heel lactose. En dan had ik een tijdje lang pakte ik dan lactasepilletjes, maar dan werkte dat ook. Lactase is het enzym dat lactose afbreekt, maar dan een tijdje werkte dat ook niet meer. En dan nam ik lactosevrije melk, hè, speciale dingen, maar daar had ik dan ook last van. Dus ik heb een heel lange tijd geen lactose, geen melk, niks gegeten. Maar dan dacht ik, fuck, ik ben zo kotsbeu, ik mag niks eten. Ik ga een keer gerijpte kaas proberen testen. Ik ben begonnen met geitenkaas, want geitenkaas, geitenkaas is dus minder, de lactose is minder schadelijk dan koemelk, hè. Of ja, minder allergiegevend. Maar ik heb nu gewoon echt chambre d'or of zoiets gegeten. En dat is super lekker. Alleen niet super lekker, maar dat is wel een keer een afwisseling. Want ik moet er niet voor spuiten. Denk als ik salami of hespeet krijg ik last, want dat is bewerkt. Als ik koeken of snoep of choco of pannenkoeken of pataten of wat dan ook, een brood eet, dan moet ik ook spuiten. Maar bij kaas moet ik niet spuiten, dus ik kan dat gewoon eten wanneer ik wil. En ik kan dat bijeten als ik nog honger heb na een maaltijd. Voor een maaltijd of wat dan even. Dus, en ik heb het al 2 dagen dat ik het eet en ik heb geen last. Dus, ik zal u wel op de hoogte houden, zeker. Fingers crossed, duimen voor mij. Iedereen die wil dat ik kaas kan eten, moet duimpje omhoog doen. Oké? Ik kan al kaas eten, ja. Dus, en ga kijken als ik eventueel, dus vergerijpte kaas, like schimmelkaas en zo, kan ik eten. Maar ik ga nu kijken als ik gewone gerijpte kaas, like gouden en al die dingen, ook kan eten. De dokter had dat helemaal niet gezegd, dat er in gerijpte kaas geen lactose zat. En ik heb was heel veel bezig met mijn voedingsdeskunde, natuurlijk, jaren aan een stuk. Maar dat was heel raar, is nooit op mijn pad gekomen. Je kunt niet iemand blamen dat hij nooit iets heeft geleerd als het nooit op zijn pad is gekomen. Want ja, je kunt niet alles weten in de wereld. En ik dacht echt van, oké, ja, maltose zit in granen en zo, fructose zit in fruit. Ja, glucose zit in alles, want dat wordt, die saccharides worden gedeeld met glucose en een stukje fructose en zo. Maar galactose en glucose maken lactose en dat zit in zuivel. Dus mensen dachten, oké, yoghurt en melk en boter en kaas, allemaal lactose. Maar dat klopt gewoon niet. En dat wist ik dus ook niet. En ik weet zelf niet wie dat gezegd heeft. Maar toen had mijn voedingsconsulent een tijdje geleden ook nog een keer gezegd, ja, ik heb kaas gegeten. En ik dacht van, ja, ik weet dat dus nu niet in rijpte kaas zit. Maar ik durfde dat toch niet, want ik dacht dus dat ik caseïne, dus het melk-eiwit, dat ik allergisch aan was. Maar als ik nu dus wel gerijpte kaas mag, dan had er dus een wereld voor mij open, hè. En misschien lactosevrije dingen ook proberen terug. Oké. Iedereen die mijn video's wil blijven zien, ook al is het saai en ook al vertel ik maar dingen dat alleen mijn fans willen horen, want iemand die nieuw is, gaat het niet interesseren natuurlijk. Maar voor alle fans bedankt. En like mijn video en comment onder mijn video, want het is altijd leuk om op comments te reageren. Want dat doe ik wel, beginnende YouTubers reageren terug op de comments. Als je er 1000 krijgt, ga je die comments misschien nog een keer lezen, maar niet reageren. Dus iedereen nu commenten, want als ik binnenkort beroemd ben, dan ga ik niet meer op al mijn comments kunnen reageren. Oké, see you next time.